lieve mensen van Bayern Town. Ik ben Rick van Serpent Gameplay. En welkom bij een nieuwe aflevering van de XXL Gameplay. Vandaag spelen wij Wolfenstein The New Order. Een heerlijke game. Het is beter dan de gemiddelde Call of Duty. In een gemiddelde Call of Duty game schiet je mensen dood. Maar in Wolfenstein The New Order schiet je nazi's dood. En dat is gewoon 100 keer beter. Serieus, het voelt gewoon zoveel beter om een nazi-boef voor zijn bek te schieten dan een normale boef. Dat kan aan mij liggen hoor. Misschien heb ik gewoon een passie voor nazi. Dat kan. Maar dat maakt niet uit, want je moet toch wel van deze video genieten. Ik keek net trouwens even op het kanaal Bayern Town, het ene kanaal waar ik soms video's van maak. En ik schrok een beetje. Want blijkbaar is de laatste video die daar geüpload is mijn Goat Simulator video van vorige week. Er is de hele week niks online gekomen. Mensen beginnen natuurlijk weer van, oh, ga Bayern Town weer stoppen, bla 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 bla. Ik kan jullie verzekeren, we zijn bezig met het maken van nieuwe video's die heel tof worden. En we willen bij Bayern Town toch een beetje, ik ga het zo uitleggen. Zeg maar, Bayern Town stopte oorspronkelijk omdat we video's aan het uitpoepen waren. We kwamen bij elkaar op een dag en we namen letterlijk in één dag 20 video's op. En je merkte gewoon door de dag heen, de video's werden gewoon niet leuk meer. En dan krijg je juist zo'n studio waar je iedere keer al je spulletjes al hebt staan. Je gaat erachter zitten en hebt de video op klaar. En we merkten toch toen al dat we eigenlijk weer terug wilden naar het oude Bayern Town. Weet je, dingen zoals Vraag je Vrijdag wil je niet op een bankje voor de studio hebben. Die wil je in de studio, die wil je bij een première hebben bijvoorbeeld. Dat is een beetje het ding. En daar wilden we eigenlijk terug naartoe. En het was eigenlijk nog steeds niet gelukt. Uiteindelijk zijn we gewoon weer teruggegaan naar een studio en hebben weer gewoon hersenloos video's gemaakt. En nu, deze week hebben we echt een video waar we echt een avontuur doen als groep. Een soort challenge idee. Jullie gaan het allemaal zien hoor. Jullie gaan het allemaal zien. Jullie hebben misschien al wat voorbij zien komen van een man van 58 in een Borra bikini. We willen echt weer terug naar oldschool Bayern Town. Geen Rick's avonturen met een internetavontuur. Maar gewoon Rick's avonturen bij premières, op straat, ongemakkelijke kut interviews. Dat willen we weer. En dat gaat ons uiteindelijk ook lukken. Dus geen zorgen. Momenteel is er misschien wat minder te zien op Bayern Town. Maar we willen echt, we willen kwaliteit leveren in plaats van kwantiteit. Liever één goede video dan 10 matige video's, zeg maar. En de komende weken komt er sowieso iedere week één hele toffe video online. Van het project waar ik het net over had. XXL Gameplay gaat lekker door, denk ik. Totdat ik hoor, Erik, we kappen met de XXL Gameplay. Dit is kut. Als ik dat binnenkrijg, dan zeg ik, nou, tof. En dan kap ik daar ook weer mee. Daar ben ik heel flexibel in, hoor. Oorspronkelijk zou de XXL Gameplay niet op Bayern Town komen en wilde ik hem op mijn eigen kanaal doen. Maar toen zeiden ze in één keer, oh, doe maar wel. Dus hey, hier ben ik. Hier kom ik net vandaan, of niet dan? Ja. Wolfenstein The New Order is dus in ieder geval een game die ik echt al gekocht heb op release day, de dag dat die uitkwam. Ik was super mega hyped. En toen heb ik hem echt een jaar lang niet gespeeld en nu ben ik hier. Ik heb hem ook bijna niet voorbij zien komen op YouTube Nederland. Heel vaak als er een nieuwe game uit is, dan speelt YouTube Nederland hem kapot. Maar deze game? Nee. En dat is jammer, want het is een heerlijke game. Ik ga zeggen, het is niet de meest speciale game. Het is een redelijk normale shooter, maar het is een fijn shootertje hoor. Ik vind het zelf veel interessanter dan een Call of Duty. Maar dat ligt natuurlijk weer aan mij. Hier is een prachtig schilderij van de meest prachtige nazi-man ooit. Hij is, ik weet niet wie dat is, maar tof gozer in ieder geval. Ik zal jullie even het idee van deze game geven. Dat is wel interessant misschien. Het idee is, zeg maar, de Duitsers, je kent wel de nazi's. Niet alle nazi's zijn per se Duitser. Niet alle Duitsers zijn per se nazi. Die winnen de Tweede Wereldoorlog. En je bent nu eigenlijk in de toekomst. Er zijn al wat meer robots, robothonden en zo. Het idee is in ieder geval, wat als de Duitsers de Tweede Wereldoorlog hadden gewonnen? Dat is een beetje het idee waar ze mee werken. Het werkt gewoon heel fijn voor deze game. Lekker nazi's schieten, maar het zijn ook een soort van robotnazi's. Gewoon omdat nazi's schieten al zoveel gedaan is in Medal of Honor games en zo. Deze game heeft overigens ook een beetje stealth. Het is niet echt mijn ding, maar het bestaat zeker. Je kan ook nazi's namelijk heel... Oh shit, mijn toetsen wordt het een beetje kut. Je kan nazi's ook heel plezant en stekelig. Zo tak, zo in hun rug. Tjaka! Gore vies pijp. Vies pijpslet. Gore pijpslet. Ik heb je. Dus dat. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe XXL gameplay. Ik moet wel zeggen, mijn vriendin Lief zit beneden op de bank te wachten. Dat is een beetje een nadeel. We houden heel veel van elkaar en dat soort shit, die mag ik echt flink zien nu. Maar soms komt in het leven gewoon de irritante situatie voor dat ik echt een XXL gameplay online moet gooien. Want Bayern Town heeft al heel lang niet geüpload. Als er nu ook geen XXL gameplay komt, dan schiet de paniek helemaal de kak in. Dus ik moet het nu opnemen en dan moet mijn vriendin lief beneden wachten. Dat vind ik helemaal niet fijn, maar ik heb toch bepaalde plichten en taken als YouTuber. Zo, ik had net, toen dit stukje eventjes speelde, ging er een dik vet alarm af. Is deze keer gewoon niet gebeurd. Ik heb gewoon dingen gedaan, zonder dood te gaan en zo. Dat is een applausje voor mij in ieder geval. Kan ik nu nog een... Oh, die hond is aan het slapen, joh.
Ik zag die hond gewoon, ik dacht nou gezellig, hoppakee, die is ook dood. Kunnen we nog wat armor van looten. Hé, hey, ik kan zijn hondenbrokken eten. Nice, ik overcharge je shit wel eventjes hoor. Geen probleem, hier is nog een dode nazi. Voor de fans. Ik heb geen idee wat hier allemaal te doen, dus er staan er wat mensen op wacht. Ik kan nou even deze gasten kop heen schieten. Ik heb geen idee, even nou een beetje een saai. Oh god. Was dat raak, joh? Wat? Ik had een werpmes en dat was raak? Het ging per ongeluk. Ik wilde van wapen wisselen, man. Oh my god. Oh, ik heb ook een handgranate. Dit is een echte Duitse handgranaten. De Stiel handgranaten. En de naam zegt het al een beetje. Het is een metalen handgranaat. De Stiel handgranate. Je hebt gewoon, er zit gewoon echt een handvat aan. De Stiel handgranaten. Maakt niet uit. Ik kan even dat mes weer pakken gewoon. Want hier zit maar ook nog iemand bij het raam. Ja, je hebt me nu gezien, ja. Is hij dood? Nee. Oké, dan pak ik mijn scoopje. Schiet ik even één kogel door zijn kop. Boom! Wel fijn in games zoals Wolfenstein. Headshots werken ook zoals in de echte wereld werken. Eén kogel door je hersenpan. En je bent vrij waarschijnlijk D-O-O-D. Overleden. D-O-O-D. Dood. Een rode chalai. Lekker vloeibaar. Met veel bloed. D-O-O-O-D. Een uitvaart erbij. Oh, we gaan hier even een stielandgranaat opgooien. Dat vind ik wel interessant. Helemaal. Oh shit. Ja, is goed zo. Boom! Zijn ze dood? Ik zie wel overal lichaamsdelen alle kanten op spuiteren. Ja, die zijn dood. Hartstikke mooi. Oorspronkelijk zetten ze het wapen namelijk hier neer. Ik zat net hier namelijk even vast. Ik had geen idee wat ik moest doen. En toen liep ik 10 minuten lang rond en dat was best kansloos. Ik dacht, nou weet je wat, ik doe het even opnieuw. Wat je hier moet doen is gewoon alle nazi's doodmaken in de courtyard. Ja, zo moeilijk is het niet. Alleen, ik liep dat vliegtuig in, wat je daar in de verte ziet. En er gebeurde niet zoveel. Kijk, een explosief vaatje is altijd fijn. Staat boven nog een explosief vaatje? Het lijkt er wel op. Wat je ook kan doen trouwens, als je zin hebt. Wat ik ook ga... Oh shit, sorry. Ja, beter. Je kan ook zo'n ding eraf mounten. Als het goed is. Ja. To detach. Oh. Nee, ik dacht dat je ook zeg maar dat wapen eraf kan halen. Zo van, oh hier. Ja. Hold to detach. Kijk. Zo, dan pak je gewoon dit ding eraf en dan doe je zo van... Nee, heeft iemand zin in pannenkoeken? Dat hoef je er niet per se bij te zeggen hoor. Dat is gewoon niet per se nodig pannenkoekengrapje, maar... Er zijn in ieder geval wel een hoop Duitsers, nazi's. Ik moet ze nazi's noemen, geen Duitsers. Er is vast ook wel één iemand die Duits en Nederlands spreekt. Die mijn video's kijkt. Vroeger op de basisschool zat mijn jongen in de klas, die heette Henrikus. Hij heette echt zo, ik heb dat niet verzonnen. En die kwam dan ook uit Duitsland en die was dan al 11 van de tijd in Nederland. Dan zat hij bij ons in de klas. Ik ben die jongen echt jarenlang vergeten. Maar nu ik deze nazi-shooter speel, moet ik opeens weer denken aan die arme Henrikus. Die noemt zijn kinderen weer Henrikus. Dat is gewoon een soort van kindermishandeling. We leerden toen ook in groep 8 en zo dat je kind telefoon kon bellen voor kindermishandeling. Ik heb nooit gebeld voor Henrikus en daar voel ik me nog steeds schuldig over. Sinds net. Hey, oh, ik denk dat het ding een beetje warm is geworden. Hey, koel eens af man, ik moet nog schieten. Ah, hij is leeg. Oké dan. Even wat nazi's knallen hoor. Nee. Oh, ook goed. Nou, dat heb ik dat hij van wapen wisselde. Ja, we moeten dus genoeg nazi's doodmaken hier in de courtyard en dan mogen we verder met ons leven geloof ik. Volgens mij is dat een beetje de regel. Daar staat er in ieder geval nog eentje. Die kan ik heel moeilijk raken vanaf hier. Alhoewel, ik zie af en toe zo'n rood hipmarkertje, dus ik doe iets goed. Hey, boef. Het is jammer dat ik nog niet iets van een sniper heb of zo. Ik ben nog niet zo ver in de game. Ik dacht, ik vind het stom om te beginnen bij zeg maar half de tutorial. Dus laten we even iets verder in de game beginnen, dacht ik. En dat doe ik nu dus ook. We zijn iets verder in de game. Ik heb zeg maar de eerste missie zo'n beetje gedaan, waar je alle dingen leert. Het begin van de game zit je letterlijk in een vliegtuig dat soort neer. Het klinkt heel cool, maar het valt wel mee. Ik vind het wel een coole manier om gewoon te beginnen met een level. Kijk, de courtyard is gecleared. Verder vond ik hier net een stukje Enigma-code, maar dat heb ik net al gepakt waarschijnlijk. Enigma-code, ik weet sinds afgelopen week wat Enigma-code is en ik vind het meteen terug in deze game. De Duitsers hadden een speciale manier om te communiceren. En dat was dan de Enigma-code, dat was een supergeheime geheimtaal. Waarmee ze dus contact hadden met andere naties. En dat was een hele rare machine. En die code veranderde de hele tijd. En het kwam erop neer dat die code was gewoon heel kut te kraken. Nou, laten we daar maar op houden. Hoe de fuck kom ik hier omhoog dan? Ik neem maar dat ik omhoog moet. Hallo, mannen? Oh, is dat wel een eetje? Oh, spullen pakken. Ik wil gewoon omhoog eigenlijk. Jullie kijken allemaal naar me zo van... Oh, Rick, ben jij het? You need to move this beam? Welke beam? Huh? What the fuck moet ik doen dan? Ik moet iets doen in ieder geval. I need to move this beam. Ja. Oh, deze beam. Aha. Ja, dat is allemaal heel onduidelijk, joh. Hè? Gekke nazi's. Maar ja, enigma code in ieder geval.
En toen hebben ze eigenlijk een soort eerste computer ontworpen en daarmee hebben ze die code gekraakt. Dat had te maken met dat ze hadden dus een geheimtaal. En het werd er via een machine, dan tikte hij dan de code in, de berichten in en het werd dan gewoon compleet en bleh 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 bleh. Niemand begreep eigenlijk waar die code nou echt voor stond. Ja, een heel lang verhaal. Toen bouwden een hele gekke gast, bouwden een soort computer om het op te lossen. En dat is een fantastische film. Kijk die film! The Imitation Game. Man. Oké. Verder vind ik dit wel gezellig. Ik ga waarschijnlijk doodspringen hier. Het is echt weer zo'n Rick anticlimax. Mag ik? Oké! Ik mag! Trouwens, als je zegt, oh, wat is deze game lelijk. Call of Duty ziet er veel beter uit. Kan kloppen. Ik heb de game op lowest setting staan, zodat het geen lag en bugbeest is. Ik zou dit soort games veel beter voor de PlayStation 4 kunnen kopen die ik nu heb. En ik ga binnenkort sowieso geld investeren in een nieuwe PC. Ik ben die rijke YouTube boy. Ik mag best wat geld tegen een nieuwe PC aangooien. Ja, weet je, het is ook zo'n zonde als je heel vaak bekeken wordt op YouTube en je video's laggen in de tering. Maar deze keer valt het heel erg mee, hoor. Ik heb erger gezien. Mijn hoofd, schouders, knieën en teen. Hoofd, schouders, knieën en teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Hoofd, schouders, knieën en teen. Hoofd, schouders, knieën en teen. Hoofd, schouders, knieën en teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Hoofd, schouders, knieën en teen. Oké, ik heb geen idee wat hier om aan de hand is, maar denk nazi's, toch weer wel. Who you gonna call? Nazi Busters. Dat zijn wij. Alles in het Duits. Ah, dat is sowieso kut. Oké, dan. Wat gaan we doen vandaag? Poem, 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 zitten de nazi's neer. Poem, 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 yes, we gaan te keer. Bier. Einde. Dit soort nummers zingen is ook wel erg zwaar voor mij. Oké, ik denk in ieder geval dat hier iets niet helemaal goed is gegaan. Daar hoef je geen expert voor te zijn. Zit hier nazi's achter deze deur? Waarschijnlijk wel, altijd. Ik heb geen idee wat er aan de hand is, denk ik. Oh, hier is iets te doen. Hallo, oh, wat armor en wat... Oh, wat mooi. Oh, shit. Enigma, hey. Waarom ga ik al die laadjes looten hier dan? Ik ben toch geen zwerver, jongen? Ik kan toch gewoon mijn eigen spullen kopen? Ah, vooruit dan maar. Aha, de sleutel. De sleutel. Wie de fuck bewaart de sleutel in een laadje? Oh, we moeten nog opschieten ook. Anders dan vliegen we in de fik of zo. Ja, het is wel warm hier, denk ik. Oh nee, die man. Help die man. Oh, moet ik hem meenemen? Hey gast, doe eens even normaal, man, met je voet. Dat denk je maar niet. Oh, ik kan niet lopen. Ik doe, ja, vind het vuur, hoor. Zo. Lekker krokante mannetje is het nu geworden. Oké, ik kom al. Niet zo zeiken, man. Jezus. Oh, man, ik ben dood. Kom op, ik was zo dichtbij. Man. Ik dacht, ik pomp hem even in de vlam. Ik moet kunnen met je vrienden. Daar zijn mijn vrienden voor. En dan word ik zo behandeld op zo'n manier dat ik denk, moet dat nou? Nou, in je sleuteltje. Pak die man maar. Oh, wat een leuke man. Quickly nou. Ach joh, je moet gewoon je mond houden. Het valt allemaal hartstikke mee. Zo. Fuck, is hier nou weer aan de hand dan? Wow, zieke vuur, jongen. Ah, ik sta in de brand. Echt typisch die man. Oké, dan. Hey, wat spulletjes looten. Hartstikke mooi. Heel veel ammo. Hartstikke fijn. Wat zijn dit? Aha! Het zijn nazi-gezelligheidskampen. Ik steek hem wel in zijn rug. Ik juke je, jongen. Oké, niet. Oké, laat maar. Grapje, 1 april. Nee, man. Oh man. Dan vlieg je op de neus en waarom gaat de game in één keer pauze dan? Daar heb ik niet om gevraagd. Daar heb ik niet voor betaald. Dat zijn wel wat lichaamsdelen, ja. Man. Model unlocked. Super soldaten. 1946. Oké, dan. Tof. Zit hier nog meer van die mannen in? Ik heb zo'n gevoel van wel. Waar is iedereen heen trouwens? Hebben we hierin gegaan? Nee. Lief klein konijntje. Ah, oh, dan vlieg je op zijn neus. Nee, wat gaan we doen nu, jongens? Wat is de plan?
Je hebt zojuist die gastenmoord. Komt er nog eentje aan? Dat kan. Het is gezellig. Nou, er gebeurt iets in ieder geval. Wordt even geplet door deze deur. Dat hoort er allemaal bij. Wat? Wat de fuck gebeurt er? Wat is er aan het handje? Vraag ik me even af. Oh, er staat nog een vieze nazi-man. Hoi! Alles goed? We moeten gewoon lachen en we gaan ook gewoon niet dood. We vallen gewoon flauw. Je ontsnapt even iets te vaak de dood in Wolfenstein, maar dat mag. Hallo! Oh, dan word je ook vastgezet aan dat vuurding natuurlijk. Ja, dat is gezellig. Hey, dokter Grappenmaker! Ik vind deze man een beetje naar, net als mijn haar. Is ook naar. We hebben geen onttiteling hiervoor, jongens. Audio, subtitles, alles. Alles, jongen. Super. Oh, ik had hem op Foreign Only staan, dus alle Duitse dingen worden gesubtiteld. Haha, dat heb ik nog nooit eerder gezien. Dat je gewoon zegt, nou, alleen de buitenlandse dingen subtitle, alsjeblieft. Nou, dat doen ze bij televisie natuurlijk ook vaak. Nederlandse televisie, als iets Engels is, dat ze dan onttitelen. Deze man, die nazi-man, is een beetje raar met zijn hoofd. En dat mag, dat hoort allemaal bij het leven. Deze had een ooglapje, dat is gewoon nice. Not this one. Deze... Oh, ik gooi allemaal dingen van mijn computer af. Hebben jullie er ook altijd last van dat je een hele grote fles Clearasil, je bek vol met puistencrème op je computer hebt staan en dat dan afflikkert? Nou, deze jongen wel. En het is verschrikkelijk. Oh, maar die kiezer, die moet er dood. Which one of these two varieties would best support my research? Oh, welke van de twee is beter voor je onderzoek? Nou, die hoor. Should you decline my appeal? Ah, ja, ik kies wel, Dat willen we niet. Oké, ja. Weet je, ik vind het best. Zeg maar wie je moet kiezen. Ik pak er wel eentje hoor. Maar mij niet uit. Als je mijn ogen maar niet uitsnijdt. Ja, Fergus. Kom op, bij het Fergus. Sorry, Fergus. Oh nee, gaat hij het nou echt doen? Oh, nou, wel cool gesproken. Het is oké. Wat gebeurt er? General Death's in. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death. Hij schudt in één keer los volgens mij. Thought I'd seen it all. But I've never seen true cruelty. Until now. Ja, nu wordt zijn ogen dus uitgestoken. Ja, we gaan eruit knallen. Boom! En dan knallen we die nazi-dokter zo door zijn nazi-hoofd. Hij is wel dood. Beetje laat. Had je beter eerder kunnen doen dit. Gaat ook gewoon weer weg met zijn koffertje. Nou, dat was lachen. Wat een goede grap. Wat gaat er gebeuren? Wat een vieze man. Wat een vies, smerig, goor mannetje. Oké. Goodbye. Nou, hier komen we vast wel weer uit, joh. Oeh. Oh, dit is een nieuwe timeline. Omdat ik de ene gast dood heb gemaakt, natuurlijk. Dat is wel tof. Dus ik ga deze game sowieso nog volledig let's playen op mijn eigen kanaal namelijk. Dus het is heel tof dat je dan twee tijdlijnen hebt daarin. Kijk. Help Wyatt. Oké, okay, hebben we zo'n buizen bij ons? Een lekker buisje. Hartstikke mooi. Hoi, tjekkenja! Tjekkenja! Pokémon plaatjes. Wat? Ah, oké. Kapot. Oké, is goed. We slaan al die vuurkranen dicht, dus.
Yes. Waarom gaat hij niet kapot? Nou, ik moet eerst deze doen blijkbaar. Oké, game, jij zegt het. En alles is gefixt. Moet even een raampje maken zeker, ja. Wat wil je dat ik doe? Wat heb je? Oh, er zit ook nog eens onder de benzine. Ja, dat is wat minder, ja. Oh, we moeten zijn handen losmaken. Tuurlijk, joh. Tuurlijk. Hoppa. Picklock the window. Maar hoe? Ik kan helemaal niks. Hoe dan? Hoe werkt dit? Press mouse 1 and move the lock to lock. Wat? Ik heb het gedaan. Ik heb geen idee hoe ik juist deed. We springen er wel uit. Heb ik het gehaald? Ja. Dit is weer zo'n realistisch punt waar we allemaal plezier hebben. Van zo'n hoogte in het water vallen ga je gewoon dood hoor. Er was een man die wilde bewijzen dat het kon, dat je van zo'n hoogte in het water kon springen en die ging dood. Oh, nu is het pas de maker, Bethesda. Nou moet ik even mijn eerlijke lieve mening geven dat ik vind, momenteel, persoonlijk, dat Bethesda de leukste games maakt. Voorheen, denk ik twee jaartjes geleden, was ik 100% pro Ubisoft. Dat was echt, Ubisoft maakt de tofste games, voornamelijk de Far Cry. Maar momenteel moet ik zeker zeggen dat Bethesda de tofste games maakt. Vooral nu Fallout 4 eraan komt. Dat leuke spelletje op de mobiel, Fallout Shelter. Ja, Bethesda doet het gewoon. En moet ik zeggen dat Wolfenstein is niet de meest speciale game. Maar ik hou gewoon van nazi's doodschieten. Dus het is ook, ja, dat weet je, dat is gewoon een passie die ik heb. En als hij een game is die eraan voldoet. Tof, dus ik denk nog steeds een van de nieuwste echte AAA nazi-shooter. Dus dat is fijn. Wil je deze cutscene nog zien? Of hebben jullie zoiets van, nou, ik geloof het wel, allemaal nazi's en shit. Dat kan. Sommige mensen hebben wel genoeg nazi's gezien in hun tijd. Dan denken ze, nou, doe maar niet, Rick. En dan doe ik het gewoon niet en dan is het weer niet goed. Typisch. Ik kom nog even de dokter langs, een beetje grapjes maken en zo. Oké, nou, whatever. Ah, hij wordt nu naar het gekkenhuis gebracht, oké. En zijn brein is helemaal kapot. Ah, en dan wordt hij voor mij een robot. Voor mij is dat een beetje het idee van de verhaallijn. Je wordt een soort robotmens. Half mens en half robot. Oh, nou zijn oog is zoals roerbak ei. Roer, bak en ei. Dat zijn drie dingen. Oh, hij zit in een rolstoel inderdaad. Geinig. Lekker rollen. Ik hoef niet eens te rollen, mensen duwen me maar lekker. Zijn er ook nog nazi's hier? Oké, nou, wat is hier allemaal aan de hand dan? Hallo. Ah, wel een leuk meisje hier, hoor. Het is wel gezellig hier. Allemaal mensen die inderdaad een beetje lijpie zijn. Is die man een nazi of is hij gewoon een lieve man? Maar is hij best wel een nazi, of niet? Ja, de benefit of the Rijk. Waarschijnlijk worden weer rare nazi-proeven op ons gedaan. Dat is gewoon een beetje het hoofdthema van de complete game. Nazi-proeven. Ja, het is een thema. Ik vind de game wel interessant. Het is gewoon niet een normale Medal of Honor. Pak de documenten, schiet iedereen dood. Nee, er gebeurt wel het een en ander. Het zit niet mee, zeg maar. Dat is goed. Het hoort er niet mee te zitten. Oh, ik vind het wel schattig. Ze geeft ook echt nog om me. Leuke Duitse meid. Ze heet vast Anna. Of Eva. Braun. Eva Braun. Dat is de vriendin van Hitler. Niet meer zijn vriendin. Hitler is namelijk dood. Denk ik. Schijnt zo te zijn. Ik had ergens een keer gelezen in de geschiedenisboek die gewoon dood is gegaan. Gast. Sukkeltje. Oh. Ja, hij heeft er een tijdje gezeten volgens mij. Dat is een beetje het idee. Nou, mooie tekening op de muur ook en zo. Beetje kotsel erop nu zo, badboom. Nou, het is wel gezellig hier in ieder geval. Dan lekker muziekje ook eronder. Ja, voor mij geeft die man wel echt nog onze patiënten, maar ze worden op een gegeven moment gewoon weer meegenomen door de nazi's om te vechten ofzo. Precies. Her name is Anya.
Anja. Ja, we zijn wel in Polen, hè. Dat is geen Anna. Dat is een beetje Anja. Anja! Oké. Okay. Oh, daarom kreeg ik net ook de pauzescherm. Dus gewoon, wil je verder met de campaign of heb je er geen zin meer in? Nee, ik vind het wel best zo, Anja. Ik ga voor je bek slaan, Anja. Ik vind het echt heel goed. Ik had ook niet verwacht dat Wolfenstein zo was. Ik was net waar ik begon voor de video, was de tweede missie van de game. En ik wist helemaal niet dat de game zo'n diepe storyline had, joh. Dat je in één keer in een gekkenhuis komt en zo. Bonuspunten daarvoor. Wat? Wat gebeurt er? Oh, die Duitser is een beetje gek geworden. You're a goddamn murderer. Moet ik hem gooien? Oh, nee. Hij heeft een Nee! Oh, man. Ik wil dat ze leeft. Laat Anja leven! Fucking, motherfucking, fucking nazi's weer, hoor. Ze maken alles kapot, jongen! In je hoofd! Hoppa! In je balzak! Ja, je balzak zit gewoon even bij je keel, nazi-scum. Precies. Helemaal geen zin meer hierin, jongen. Ik ga wel lekker naar huis toe. Jezus. Anja! We gaan achter Anja aan. Nou, voor ons voelen ze waarschijnlijk niet helemaal lekker. Ons hoofd is, Dat is ook zo, ja. We hebben waarschijnlijk jarenlang in een rolstoel gezeten. Dan worden je hele beenspieren, die haalt je lichaam gewoon weg. Je lichaam heeft zoiets van, ja, waar hebben we die beenspieren voor nodig? Je gebruikt ze toch niet en dan wordt het alleen maar erger. De handgun, 1960. Oh, we zijn natuurlijk een stuk verder in de tijd. Dat is een beetje het idee. Dat is tof gedaan. Het hele idee van Wolfenstein is, je begint in de nazi-tijd. Gewoon nog eigenlijk Tweede Wereldoorlog. En wij warpen nu naar een heel stuk verder in de tijd. Wauw, bonuspunten. Dat zeg ik heel vaak nu, hoor. Assault Rifle 1960. Je krijgt eigenlijk gewoon iedere keer de wapens die je net had, maar dan de 1960-editie. Wat tof. Nou, dan kun je eigenlijk wat zien van het gezellige huisje waar we jarenlang hebben vastgezeten. Iedereen is wel een beetje dood, lijkt. Zou je haast zeggen. Chaka! Steek een nazi in zijn nek. Jolé, jolé, jolé. Ik vind het helemaal te gek. Jolé, jolé, jolé. Nazi's, nou die steek ik dood. Jolé, jolé, jolé. En ik eet van zijn roggebrood. Jolé, jolé, jolé. Staat nog om de gang. Ik steek je, jongen. Ik juke you in je nekken. In die nekken. Oh, daar staat er nog eentje, hoor. Zo'n vieze goorpijp. Een smerige smeerpijp. Een smerende goorpijp. Smerig, goor, alles. Hele pretpakket. Ik moet even wat spullen vinden. Oh, wat ga je op de grond liggen dan? Dat is toch niet comfortabel, joh. Daar hebben we tafels en stoelen voor uitgevonden. Vooral tafels om op te zitten. Het is vast wel ergens helft, weet je wel. Ken je dat? Oeh, daar is er eentje, hoor. Dat is een boze natie. Klassiek gevalletje, boze natie. Ja, mijn helft begint een beetje op te raken. Dus ik wil wat naties doodmaken en even hun spullen looten de hele tijd. En dan hopelijk vind ik wat spullen. Waar is die gast? Oh, shit, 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 shit. Wat is hier aan de hand dan? Hier waren we net. Hier waren we begonnen. Toen was alles nog goed en zo. Ik zag nou wat knipperen hier zo. Oh. Rustig, man. Nu even naar de wc. Eventjes lekker plasje doen. Moester 1952. Hartstikke mooi. Een lekkere wasbak. Naast een plasbak. Ik schiet je door je kop, jongen. Hotse vlotse. Ik maak geen praatjes. Hier nog iets van armor. Oh, knives gevonden. Hartstikke mooi. Nou, die liggen gezellig op elkaar. Beste vriendjes voor het leven. Zo, daarna wat mooie spulletjes. Ik denk dat we alles wel hebben, jongens. We kunnen weer naar huis. Weg uit fucking Polenland. Polen. Beter bekend als Polenland. Ja, fijn piemel zitten. Als je pik maar goed zit. Die is ook dood, hoor. Ik ben geen kenner, maar die is dood. Oké, dan. Ik ben geen arts, maar die is dood. Nou, dat is leuk dat ze zoveel moeite hebben gedaan om allemaal van die dingen erop te plakken die je dan op maar één plek ziet, weet je wel. Hele briefjes die je met mijn graphics amper kan lezen. Dat ze toch even hele Duitse muren vol plakken met Duitse tekst die je alleen in deze kamer ziet. Iemand is daar gewoon een middag mee bezig geweest en niemand doet de moeite om het te lezen. Vind ik altijd mooi aan games. Dat als ze zo'n diepgang hebben. Kan dat ding kapot? Aha! Ik deed niet echt veel met mijn gezondheid, maar het was wel cool. Hey! Oké, ze was wel wat nazi's actief in dit gebied. Hele gezellige naties. Waar moeten we heen eigenlijk? We hebben hier een gangetje, ja. Haha! De gang. Ben je al lekker aan de gang, Rick? Ja? Hier zijn dan wat gezellige mannen in wc's. Kom op, jongens. Dat is niet hygiënisch. Oh, vinden we waarschijnlijk nieuwe spulletjes hier. Hoe werkt dit?
Hoe werkt dit nou? Oh, je moet een beetje heen en weer slingeren langs dat punt. Oké, dat is niet zo moeilijk. Aha! Een armor upgrade. Je kan ze maar upgrades vinden in de game. Een soort collectibles, maar die vind je dan. Dan krijg je dus ook meteen een upgrade. Bijvoorbeeld, nu kun je meer armor vinden. Of ik heb nu gewoon 100 armor in één keer. Dat is wel interessant. Hey, was ik hier nou net ook? Want daar is die kapotte brandblusser. Ik begin in de war te raken, jongens. Ik wil gewoon naar huis. Ik kan me ook altijd wel erg aan ergeren. Ik kan me er erg aan ergeren als ik geen idee heb waar ik heen ga. Hier is wel iets waar je op kan misschien. Misschien dat ik hier via het dak eventjes een beetje... Aha! Ik vind het knap als dit er weg is en ik heb het nog gevonden ook. Ik ben vaak niet zo heel creatief met dit soort dingen. Wat wil de game dat ik ga doen? Ik kan op I drukken, geloof ik. I of zo. P, J, J. Dan heb je notes. Find Anya. They took Anya. I need to find her and get away from this place. Someone get me out of this place. Aha, hier is dan wat te doen. Gekke nazi's. Als je nazi's ziet, ga je vaak wel goed in deze game. Dat is toch een fijn iets. Ja, we gaan de goede kant op. Anya! Ik kom er gelijk. Ik kom eraan, bitch. Is wat ik probeer te zeggen, maar dan in het Duits of zo. Ja, Duits is niet mijn beste vak. Enige fout dat ik heb afgesloten met de 5, jongens. Voor mij zag die man me. Maar dat terecht. Ik ben een leuke YouTuber. Jullie zien mij ook momenteel, dus het is niet erg. Beetje overcharge op health. Dikke overdosis. Waar is die man heen? Waar is die man? Ik wil er even eentje in zijn rug steken, hoor. Niks tegen nazi's. Doe lekker wat je wil doen. Maar ik wil er wel even eentje in zijn rug steken, gewoon. Vind ik gewoon fijn. Geeft een goed gevoel. Ze vangen is mijn opdracht. Ze trainen is mijn doel. Het is nu echt de hoogste tijd. Om te laten zien. Dat ik klaar ben om te herladen. Ik tel tot 10. Ik ben een geboren nazi. Hunter. Ik ben een geboren kampioen. Ik ben een geboren winnaar. Geboren om iets goeds te doen. Pokémon. Johto. Ik ben een geboren winner. Pokémon. Ik ben een geboren winner. Wiener is ook penis, snap je? Nee, ik ook niet. Boom, boom, boom. Nazi loot. Oké, nog een mooie bibliotheekje. Nog wat leuks te doen hier. Ah, deze man is hier te doen. Zo, die is kapot. Hallo. Oh, aha. Geen idee wat dit doet. Waarschijnlijk gooien we wat deuren open. Ja, kijk. Anja, Anja. Wacht, ik maak even die brandblusser kapot. Misschien blus ik dan een brandje. Hé, hey, het werkt een klein beetje. Er zitten nog wat mensen achter die deur. Doe eens niet, man. Jemig, wat kinderachtig. Fuck die shit. Oké. Waarschijnlijk is deze hele plek ook nog vol met verborgen troep. Maar daar gaat het vandaag even niet om. Het gaat vooral om nazi's kapot maken. En daar ben ik goed in, gelukkig. Anja! We doen het voor Anja! Anja, you are my girl. I will help you. Je moeder en papi zijn net doodgeschoten. Maar YOLO waterpolo, meid. Je weet zelf. Zo, die is ook wel kapot, hoor. Zo, ja, heerlijk. Wel lekker veel loot. Wel fijn. Bijna al die nazi's droppen wel wat health en wat kogeltjes. Oh, daar heb je er weer eentje, hoor. Grappenmaker. Denk even dat hij wat grappen kan maken. Nou, niet bij mij. Wat is hij boven uit te doen? Gewoon even voor de gezelligheid. Aha. Niks. Helemaal niks. Dat is altijd gezellig. Soms is niks verrassend gezellig. Oké, dan. Waar was die deur ook weer open gegaan? Hier zo, blijkbaar. Hallo? Oh, er staan wat nazi's voor de deur, hoor. Ik had ze beter gewoon niet kunnen beschieten, denk ik. Maar idee toch. Ja, dat is een beetje hoe ik de game speel. Ik zie wel Anja, geloof ik. Inladen en wegrijden, toch, jongens? Ik ben benieuwd of je in deze game ook een missie hebt waar je in een voertuig mag rijden. Zou wel gezellig zijn. Hé, ga ze... Nou, fucking jongen, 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 jongen. Jongen, jongen, je blijft ook bezig met die nazi's, hoor. Het zijn ook irritante gastjes. De game wisselt trouwens altijd automatisch van wapen. Dat hebben ze gewoon zoiets van, ja, Rick, je moet gewoon een ander wapen nemen. Dus wij kiezen wel even eentje voor je uit. Moet jij alleen maar even schieten doen ermee. Oké. Hé, dat is een tank. Kan ik deze auto toevallig... Is dat Anja? Anja, waarom ben je nou dood? Man. Ik verstop maar even gauw voor deze tank. Ik ben niet zo'n liefhebber van tanks, schijnt. Wat nu? Hey! Robot! Drone. Ja, ja, toen hadden ze al drones hoor, in 62. Je kan zeggen wat je wil, maar als de nazi's de wereldoorlog hadden gewonnen, waren we waarschijnlijk een stuk verder met technologie. En jullie denken misschien dat ik lul, maar dat is echt waar. Het zit namelijk zo. Nazi's hebben bijna geen ethiek. In de kamp had je mannen die zaagden allebei je handen eraf en die plakten dan die stompjes tegen elkaar en die kwamen dan achter. Wauw, als je die twee stompjes tegen elkaar aanduwt, gaan ze tegen elkaar groeien en dan heb je gewoon weer één geheel. Dat die twee mensen, haakte die bij allebei één hand af, drukte die dat tegen elkaar aan, viel het op dat het niet werkte. Dat soort dingen. Nazi's waren heel erg van de wetenschap en ja, die hadden gewoon geen ethiek. Het boeide ze niks, ze hadden zo een apenkindje in een mens gestopt om te kijken wat er gebeurde, weet je. Want in de wetenschap hebben wij dat momenteel niet, want dan heb je dingen van, ja, kan dat wel? Mogen wij dat wel doen? Wat als het fout gaat?
En daarnaast boeit het allemaal niet zoveel, joh. Oh mijn god, wat is dat geluid? What the fuck is dat geluid? Wees bij het hele toetsenbord niet meer. En één geluidje. Was het Teamspeak? Het zou kunnen, niemand weet het. Niemand weet waar het geluid vandaan komt, behalve dat het een fucked up geluid is. En wat van die drones neerschieten, hoor. Fuck drones, man. Boom. Is hij... Hij leeft nog! Oh my god. Wapens, nee. Drone, fuck. Fuck die drone! Ik ben dood. Het hele kutte is, hij wisselt iedere keer naar die machinegeweren. En opeens is dat leeg en dan wisselt hij niet meer terug naar een ander wapen. En middle mouse button is zowel van wapen wisselen als knife en het is allemaal kut. Dankjewel. Ik heb het naar mijn zin hoor. Je ziet de XL gameplay, je ziet mij genieten, maar... Ik ben ook een beetje moe. Kijk mijn hoofd. Dat is mijn hoofd. Moet je me doen. Ik ben wel een beetje moe, ja. Ik haal van eventjes. Ik weet niet of de video een uur wordt, want ik ben heel moe. En ik maak niet graag video's die waar ik niet trots op ben, zeg maar. Waarom schieten jullie op me? Beter. Oh, daar is er eentje, hoor. Hey, bedweten. Ga eens bier halen, man. Jezus. Daar zat er nog eentje met zijn gekke nazi-helmpje. Oh, man, een granaat. Echt? Oh, ik heb ook wat van die granaat, hoor, jongens. Tesla grenade. Oeh, dat klinkt goed. Oké, dan. Het goed is dat beeldje dat we net vonden van die auto dat er afgeflikkerd was. Ligt er niet meer? Dat scheelt. Zijn er nog nazi's aanwezig? Oh, wel die tank weer. Ik rot alweer lekker op, joh. Ah, lekker ver eentje oprotten is toch wel een van mijn specialiteiten, joh. Hadden er genoeg drones, of wat? Ik knal hem even uit de lucht deze keer. Iets beter mikken, iets minder missen. Dan heb je die drone zo te pakken. Pats. Ligt nou op de grond? Ja, die is kapot. Oké, dan. Even gaan van wapen wisselen. Handguns, ook altijd goed. Maar dan heb je nog een gekke nazi. Hij wisselt weer naar dit kutding. Oh, misschien moet ik even... Nee, ik pak die handguns toch? Daar heb ik ook geen kogels voor of zo. Ik heb geen idee wat ik doe. Ik gooi gewoon een granaat. Jezus. Het is ook nooit goed met jullie soort. Ik knife hem wel. Hey! 8 kogels. Yes. Ik neem gewoon 1 assault rifle. Dan kan ik beter mikken en dan hou ik meer kogeltjes over waarschijnlijk. Hey, dan heb je weer zo'n nazi hoor. Iemand die denkt dat hij grappig is. Ah man, ga toch weg. Schaat toch uit. Oh, er zit weer zo'n drone. Die poepen zo uit de lucht. Zo. Nog zo'n drone. Lekker dichtbij. Als je vriend wil worden, geef hem dan gewoon je vriendenboekje en dan niet zo moeilijk. Den Haag. Waar is Anja nu dan? Anja! Where are you at? Dit is wel een mooie wagen eigenlijk. Anja, waar ben je? Serieus. Zit wel in deze wagen toch? In de kofferbak zelfs. Nou, in de koffiebak. Oh, dan is ze toch wel dood. Of niet? Anja. Oh, ja, dit is wel Anja. Ik twijfelde heel erg. Is dit Anja? Is dit Frank? Ik twijfelde. Ach, Anja boeit het waarschijnlijk toch geen flikker meer of ze doodgaat of niet. Anja is een liefie. Echt waar, ik zou Anja doen. Behalve dat Anja een fictief personage is in de jaren 60, zou ik er wel flink batsen. Dat is niet waar. Misschien toch wel, ik ga het niet zeggen. Lekker rijden, dramatische cutscenes. Ja, ik kan nu niet de XSO gameplay stoppen. Iedereen wil weten hoe het met Anja gaat. En logisch. Mooie flashbacks. Oh, dat is een flashback. Dat is gewoon een nazi op de weg. Bam, heerlijk. Oh shit, uit de pistool. Nou, die ben je kwijt. Zit hij naar achterin? Anja, rijden. Oh, is dit zo'n leuke missie waar Anja gaat rijden en dat wij dan nazi's moeten doodschieten? Daar ben ik dol op. Steek hem in zijn keel! Woe! Nice. Nazi-scum. Doei. Later. Dat wist ze niet. Het is me niet dat ik een soldaat ben. William J. Laskovich. Ranger, Army. USA. USA. I'm sorry. My Polish isn't very good. Are you fit to drive? Ja. Ik vind het wel awesome hoor. Ik vind het best wel awesome gedaan. We worden gewoon vrienden met onze Poolse verzorgster. Dat heb ik zelf nog nooit gedaan. Er zat Poolse verzorgsters, maar die gingen gewoon wel gewoon dood. Door nazi's, dus ja. Zonde. Met opa en oma of zo. Ik heb geen idee wat er aan het handje is. Ik denk opa en oma. Zal wel.
Oké, wat nu? Wat gaat hij doen? Wat doet die man? Ah, met even de kofferbak open. Aha! Er staat nog even een nazi in de kofferbak. Heb ik altijd last van. Vooral met ooglapjes ook en zo. Maar zij zijn Polen in principe ook niet heel erg dood. Niet zo erg fan van nazi's. En nazi's vielen toch met de blitzkrieg Polen binnen en zo. Ja, ze geven nu die Polen aan, of die nazi aan die Polen of zo om dood te maken. 1960. Wow. Dat is het hele idee, hè? Dat je dus zo lang in het gekkenhuis hebt gezeten. 14 jaar, dat alles anders is. Dat vind ik echt een tof scenario voor een nazi-game. Echt. De trailer was ook heel tof. Dan had je dus allemaal nazi-dingen, hele bekende nazi-dingen. Of hele bekende dingen, zoals Abbey Road, weet je. Had de Beatles over dat zebrapad. En dan zag je pas van de Beatles 4 nazi's over dat zebrapad lopen. Dat soort dingen. En de trailer was best wel cool. What about the US? Is de US vernietigd? USA. Is the word. Put that shit. Surrendered. Oké, ze hebben Amerika heeft zich overgegeven aan de nazi's. Because of you. Oh. Atom bomb. Oh, dat is zo grappig. Natuurlijk, oorspronkelijk gaven de nazi's ook deels de oorlog op. Ja, eigenlijk Japan. Japan had 2 atoombommen. En toen hadden die zoiets van, hé, weet je wat, wij kap met de oorlog. Nu is het omgekeerd. Amerika krijgt atoombommen en die zeggen, nou, we kap met de oorlog. Everyone is captured. If they leave, the nazis have them. And who can say where they keep them? Deze gast had zoiets van, ja, weet je, wat ik nou hoor, dat vind ik eigenlijk wel minder leuk dan andere dingen. Nou, toch jammer. Ben ook heel benieuwd hoe deze game gaat eindigen. Eindigt de game ook echt dat de Amerikanen weer wereldoverheersing hebben en de nazi's verslagen zijn? Dat allemaal in één game? Hoeveel uur duurt deze game? Ik snap het allemaal niet. Hebben jullie in ieder geval een nazi in de kelder? Hartstikke leuk. Ik vind het echt... Ik begon de game vandaag als, nou, het wordt gewoon een nazi-shooter, maar het is echt veel meer geworden dan dat. Ik had deze game echt gezien als een standaard nazi-game, maar het is echt veel meer dan dat. Oké, niet splatter protection. We gaan eens even iets pakken om ons te beschermen van de bloedspetters. En dan doen we eventjes lekker een kettingzaag tegen die gast aan. En terecht ook, hoor. Heb jij, ik wou zeggen, je hebt even iets van een oogdingetje op. Oh, dit is nice. Dit is nice. Dit is goede shit. Als je er even te denken, als ik dat op mijn eigen kanaal ga doen, doe ik het waarschijnlijk gewoon nog een keer. Dus dan weet je dat. Ik zal waarschijnlijk dit stuk in de game gewoon 2 keer spelen. Misschien dan ook een lange aflevering doen. Ik zou ook gewoon de XO gameplay ertussen kunnen plakken. Moet nog even kijken. Waarschijnlijk ga ik doen nog een tijdje voordat ik deze game ga spelen, hoor. Gewoon als ik mijn nieuwe PC heb in ieder geval. Want het kan zo nog heel lang duren. Hey man, doe eens niet. Ja, nou gaat het krijgen, viesbeuk. Waarom hadden we ook niet vastgemaakt? Handboetjes waren wel fijn geweest. Ja, niet iedereen heeft handboeien bij zich, hoor, daar niet van. Dit ziet er goed uit. If you do not. Ik denk dat hij wel bang is, eigenlijk, die man. So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I don't know. I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance. Oh nee, arme man, je hoofd. Hij wordt helemaal gek. Oh, ik krijg hem niet aan. Widerstand! Hij praat ook echt in Duits. Fuck jou en je zogeheten resistance. Nein! Nein! Awesome dit, het is echt tof, deze cinematics. The resistance fighters, where are they? Berlin Eisenwald prison. We gaan zo makkelijk liegen. We maken hem waarschijnlijk alsnog dood, maar ik vind dat ze een beetje redelijk zijn, schiet hem nu door zijn hoofd. Hij heeft de waarheid, hij heeft in ieder geval verteld wat hij weet. Want het is kut in dit situatie. Vaak willen ze informatie, je naait al je vrienden erbij. En vaak maken ze je alsnog dood. Nou, waarschijnlijk heeft hij een beetje weinig, ja.
Hij heeft niet heel veel sympathie voor de nazi's. Waarschijnlijk houdt hij alsnog zijn hoofd eraf, maar ja. Anders word je heel lang gemarteld en dan is nog je hoofd eraf. Of gewoon je hoofd eraf. Ja, dan word ik toch liever gewoon meteen mijn hoofdje eraf, persoonlijk. Oké. Okay. Nemen we Anya nu gewoon mee als onze favoriete bitch? Of hoe zit het allemaal? Goeie game. 5 van de 5. 4 van de 8. Alles. Wat een grapje. Oké, okay, nou, we gaan even lekker avond eten. Een beetje ongemakkelijkheid hoort erbij. Heere Jezus Christus, ik vraag u om genade, pannenkoeken met stroop en een leven. Dat kan allemaal in Wilde Westen. Tacos nog naar burrito's smaken en wij in de kofferbak zitten. Oh, zieke romance, jongen. Zieke romance met Anya. Even lekker banken, bonken in de achterbank. Lekker muziekje ook. Wat een lekker spelletje, joh. Ik weet wat ik de rest van de dag ga doen. Aftrekken. Echt waar. Pak er nog even een klein stukje missie. Ik weet niet of ik nog een hele missie ga knallen, maar we hebben nog wat te doen. Alarm! Boom! Awesome! Awesome! Zo is het back. Oké. Dat was een goed alarm. The road not safe. You kill the Nazis, they kill you. Hier, I stay with car. Anya. Oké, tof. Kill everyone. Die man is ook echt fantastisch. Oké dan. Kunnen we hier naar binnen? Nope. Oké dan, wat gaan we doen? You Nazis messing with my friends. Zo, het ligt er wel flink af. Dat is wel nice. Oké, we lopen even deze kant op. Iedereen! Zijn er nog gezellige Nazis hier? Voor mij is dat signal detected betekent dat er Nazis in de buurt zijn. Dat kan, weet je wel. Nazis zijn wel eens in de buurt als Nazis hele gebieden overnemen. Dus daar ben ik wel gewend ondertussen. Ik ga er wel eventjes in zijn rug steken. Ben ik ook wel gewend ondertussen. Dat is ongeveer mijn speciale specialiteit. Een beetje net zoals pannenkoeken met kinderdarmen. Ja, dat hoor ik eigenlijk gewoon alleen bij mij te zien. Oké dan. Oh, dit gebouw is vast nog wel een Nazi. Ik weet, ik moet naar die deur toe, maar ik weet niet of iemand in zijn rug steken. Het is gewoon een hobby, weet je wel. Sommige hobby's lopen een beetje uit de hand. Dat is er één van. Nou, geen nazi's hier te zien, maar weet je wat, het is vast niet leuk voor een collectible of zo. Daar is wel in ieder geval een nazi. Heb ik alweer van die werpmessen? Ja. Ik weet niet zeker, maar... Ik geef achter deze gasten aanlopen. Met een beetje geluk kan ik er eentje in zijn rug steken. Gewoon, leuk, rug, steken, ik. Hij gaat nu omkeren, dus dat is een beetje tricky. Waarschijnlijk gaat hij omkeren in ieder geval. Oh, hier is er nog eentje, wacht. Pakken we deze toch lekker, joh. In zijn rug. Ik hoop dat we niet meteen gespot worden. Hier zijn de slaapzaden. Hier slapen ze graag. Hè? Zet het je slaapkop. Oké, we kunnen hier vast nog even wat speciale loot vinden. Een nazi-beker. Waarop staat I love Hitler. Hebben ze die... Waren die er tijdens de Tweede Wereldoorlog? Dat is iets dat ik in een museum zou willen zien. Een I love Hitler-beker. Nou ja, beste dictator van het land of zo. Hey, Enigma-code. Fijn. Oké dan. Oh, daar zit gewoon een man, joh. Steken we die toch even lekker in zijn rug. Je moet er wat doen op een regenachtige zondagmiddag. Steek hem in zijn rug. Steek hem in zijn rug. En als ingevallen zo eruit. Bats, boom. Tjaka! Zit er wat in je oren? Ja, het is mijn mes. Oh, dat is nog wat moois. Oh, dat kun je niet oppakken. Oké dan. Ja, ik hoef niet te overcharge op HP. Als je nog leuke Enigma-codes hebt liggen of zo, neem ik zo mee. Een granaatje, weet je wel. Zeg ik geen nee tegen. Oh, kijk. Alle tieners zeggen ja tegen MDMA. Ik had het een granaat en hij stinkt naar Vla. Oké, die man is ook dood. Zijn er nog meer mannen op het dak? Kom van dat dak af. Zwarte Piet. Doe niet zo vreselijk gevaarlijk. Het gaat best goed, of niet dan? Mensen zeggen waar dat niet goed bij in stealth games. Nou, zuig hier maar eens een puntje aan. Waaraan? Een muppik. Zo dan. Oké, daar is nog een man. Die kunnen we even gaan in zijn rug juken. Hoop dat hij me niet ziet hierboven. Hey, Siegfried, ga eens bier halen. Ik moet toch het ga eens bier halen erin houden, sorry kijkers. Zet het slot niet open te maken ofzo? Ga even Siegfried neersteken. Hoop dat hij niet hier zo rondjes loopt. Oké, toch wel. Siegfried, nein. Hij ziet me echt dik nu. Ik steek je. Oké. Waarschijnlijk is een dikke backup gekomen, of niet? Weet niet, ja, er is een backup squad dispatched, oftewel kut. Daar liggen wat watermeloenen. Iemand fan van watermeloen? Ik wel!
Fuck jou, watermeloenhater! En mijn gezin in dit gezeik. Geen idee wat iemand te doen is, maar watermeloenen voor de win. Dus daar krijg je nog een achievement voor. Deze game heeft best wel vage achievements in ieder geval, dus het zou zomaar kunnen. Oh, drones! Attack of the drones! Game of drones! Beter dan Game of Thrones! Nog meer bloed en meer geweld. Oké, daar is er weer eentje. En daar op de brug. Oh, daar komt die explosie vandaan. Ik weet het niet, maar dat was iets met nazi's te maken. Woe! Oh, een hond. Oh, lassie toch. Ook een Duitse hond, geloof ik. Wat is hier aan de muur gespijkerd? Nog meer Enigma-code. Waarom plak je dat zo op de muur, joh? Wie zijn deze mensen? Zijn wij dat? Nee, toch? Gewoon willekeurige Amerikanen of zo. Whatever. Eens even kijken. Eens even kijken. Oh, daar staat er daar nog eentje even gek te doen. What the fuck is dat, coole explosie-effect iedere keer. Wat ontploft er allemaal, joh? Ik heb geen idee. Waarschijnlijk het hele hutje zo'n beetje, whatever. Het was wel gezellig in ieder geval. Iedereen is uit elkaar gespat in een miljoen stukjes. Ik vind het helemaal leuk. Het ging een beetje mis omdat... Oh, er is er nog eentje. Pat, pat, pat. Even een mes in je zo, bat, boom. Hey. Alles goed? Groetjes thuis. Oké, dan. Hier even lekker naar binnen. Wordt weer even een beetje lockpicken, hè? Ik vind het lockpicking systeem een beetje raar, maar hey, het werkt. Ik kom ermee door. Handgun 1960 upgrade silencer. Oké. Okay. Komt het er automatisch op of moet het er nog op klikken met een stuk kaas of zo? Oké, okay, wacht even. Wacht even. Ik snap niet helemaal wat ik nou aan het doen ben, maar het ging voorheen best goed. Dan moet je hem stil houden op dat punt, is dat het? Zijn wij beweegt er vanaf en dan moet je... Ja, je moet proberen gewoon dat ding te balanceren. Nee, dat staat al veel meer ergens op eigenlijk. Oh, dan kom je gewoon de andere kant eruit. Huh? Ik moest hier toch wat doen? Jongens toch? Oh, misschien is dit het? Ik zag aan een eetje staan. Van, hé, doe even wat gezelligs. En zo, ik moest toch iets doen hier of niet? Het kan aan mij liggen hoor. Oh, nu weet ik waarschijnlijk waar we heen moeten. Ja, oké. Tof. Even kijken wat de game zegt. Klik even op J, druk je op notes. Return to the car. Ja, precies. Het was een leuke middag, jongens. Ik heb genoten van deze festiviteiten hier. Genoten van de gastvrijheid van het nazi-regime. Tof. Even return to the car. Oké, okay. Moet ik gewoon even... Waarom hang ik aan de auto? Gewoon even een vraag. Wat echt een toffe game. Echt een toffe gamepie. Ik zou je wel flappen voor neertikken. Heb ik zelfs gedaan. Ik heb hem gewoon netjes op Steam gekocht. Daarom zie je ook die achievements in beeld en zo. Ja, dan weet je dat ik legit ben. Oké. Okay. Ja, ik vind het ook zo stom om hier af te sluiten. Is dit nou echt het punt om af te sluiten? Hoe werkt dit? Wat moeten we nu doen? Race checkpoint platform. Oh, dan moet hier even gaan naar binnen, denk ik. Zullen vast wel wat nazi's zijn, jongens. Wat leuk. Ben ik hier al geweest of zo? Oh, daar is er nog eentje. Boom, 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 boom. Boom, boom, pow. Gotta get that boom, boom, pow. Gotta get that boom, boom, pow. Gotta get that boom, boom. Pow. Gotta get boom boom pow. Swagger my style. Swagger. Ik ga dood man. Even niet. Boom boom pow. Boom boom pow. Gotta get boom boom pow. Boom boom pow. Even rustig allemaal. Iedereen neem een croissant. Pak een croissant. Stop me in je bek. Dan is het over met de track. Neem een croissant, stop me hand, hij is lekker warm. Lekker croissantje. Oké, dan, waar zijn we allemaal? Oh nee dan. Ik ben hem de goede kant op gaan, een beetje shit te regelen in ieder geval. Het zal wel hier ergens zijn. Zijn er nog stoute kinderen hier? Nee! Er zijn vast wel wat stoute naties hier, altijd. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute nazi's bij. En we zingen en we springen en iemand zei what the fuck. Hoe zeg je dat eigenlijk in Duits? Dit is namelijk een vijand van mijn Duits. Hey, hey, jij! Oh, er zijn wat fans. Fanboys, aan de kant man. Ga ik ergens anders om een handtekening vragen, joh. Jezus. Niet normaal. Wat heb ik nou bereikt met deze lift? Goeie vraag. Hier is nog wat te doen. Ik loop een beetje alle kanten op, maar ik weet nog niet echt wat ik precies moet doen. Ik doe maar wat. Ik ben een gezellige jongen, als je dat maar weet. Voor al die feesten en partijen. En hier kan ik er nog een paar neersteken. Ja, dat is te laat. Rick, je bent te laat. Zit er nog eentje achter me? Nee. Knekkebreut. Waar zijn ze heen dan? Jongens toch.
Zit ze wel achter me aan nu? Waarschijnlijk wel. Ik haat mensen die in mijn rug komen. Ik haat mensen die op mijn rug komen. Oh, daar is er eentje. Ik kom in zijn rug weer. Zoek je iemand? Je zocht mij, denk ik. Ik ben beroemd op YouTube. Oké, dan. Man. Nu zijn wel taaie knikkers, hoor. Jezus de pezus. Hier nog wat leuks? Speciale spulletjes? Kijk eens aan. Hartstikke gezellig. Hé, daar liggen wat moois. Oké, dan. Gaat helemaal goed met mij, hoor. Ik weet niet hoe met jullie zit, maar bij mij gaat het op rolletjes. Eens even kijken of hier nog wat leuke nazi-vrienden zijn. De nazi-vrienden. Die is kapot. Zo door zijn kop heen. Oh nee, requesting backup. Waarom zou je dat doen? Waarom zou je backup vragen? Als je ook gewoon relaxed kan doen, man. Doe gewoon lekker allemaal relaxed, dan heb je dit gezeik niet. Hé, hey, de garage. Alles is altijd feest in de garage, dus dan ga ik daar wel lekker chillen. Als jij beter wilt chillen, ben ik in de garage, dus dan weet je dat er vast even. Oké, dan. Toppie. Oh, de game kapt er om dus ook een beetje mee qua ja, dingen, opname en zo. Dat is hartstikke handig. Als jij bitch wil opnemen, is dat geen probleem. Dan ga ik erheen. Ja, ik kan naar de loon. Oké, mijn toetsenbord doet het ook niet meer. En soms doe ik de toets in en dan doet mijn toetsenbord gewoon van ja, dan doen we die toetsen gewoon de rest van ons leven. Ik denk dat dit het perfecte moment is om de XO gameplay af te sluiten. Ik wil eigenlijk nog een klein beetje verder gaan deze missie fixen. Maar als ik zulke FPS drops krijg, is het natuurlijk ook niet leuk om naar te kijken, of wel dan? Nee. Hallo? Oh, daar is er eentje. Daar is een boef. Oké, dan. Ja, dit wordt helemaal niks zo, jongens. Dankjewel voor het kijken voor deze XO gameplay. Hopelijk vond je hem leuk en denk je nu, wauw, ik ga ook Wolfenstein The New Order spelen. Ik vind het een leuk spelletje in ieder geval. Een leuk, geinig, interessant spelletje dat ik zou spelen. Wat ik ga spelen. Ik ga het fucking hard spelen, jongen. Dankjewel voor het kijken voor deze aflevering van Wolfenstein The New Order. Ik ga ervan genieten. Maar wel in mijn eentje, dat is niet waar. Ooit op een dag is dit te zien op mijn kanaal Serpent Gameplay. Abonneer, like, subscribe. Dankjewel voor het kijken voor deze aflevering van XO Gameplay. Tot volgende week. Dan ben ik er gewoon weer. En misschien is er dus nog iets op Banjo Town. Ik hoop het wel. Dankjewel voor het kijken. Doei!